Goedenavond zwemmen. Goedenavond verenigingen en zwemmen. Ik heet jullie allemaal een harte welkom hier op het uitroepen van onze 16e hoogheid. Ik ben ook voor de lieve goed. Eigenlijk zouden ze veel zitten niet staan, maar die is helaas ziek. We gaan beginnen met het spel. We gaan beginnen. We hebben net als anders, we hebben ons helemaal kapot gezocht. Nog een prins of prinses. Die gaat doorgaan. Kan anderen aan eisen. Die worden met verhalen, dat prins in auto. Die anderen worden het half vaste ballen van ja, dat is niets. Maar we hebben er een gewonnen. Die hebben we via internet gewonnen. Die heeft dat al dukkelijk gedaan. We hebben een chirurg, een superchirurg en een doe-het-zelf chirurg uitgenodigd. Je kunt dus hier een prins of een prinses in één zitten. En dan wil ik je heel even voorstellen. Dus als een prins, dan doe het zelf al Riks Schumacher. Riks, hoe is het? Ach, daar is dat. Daar. Toen zoek je een klein uit wat er gaat, dus toen verdient. Riks! Ik vertrouw er helemaal op, hè. Dus toen gaat het een gooie prins op proces en één doe je. Ja? Maar wat zijn eigenlijk specialiteiten zo links en rechts? Ja, ik ben Riks. Sorry, dokter Riks. AMFA Schumacher. Mijn specialiteiten zijn vet behoudende ooglidcorrecties in plaats van de klassieke. Get ready for the countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wie is eruit? Prins 1, maar zat niet de eerste!
Oké, en ja, wie heeft ze de afgelopen weken doorstaan? Had ze veel last van zenuwen? Zenuwen niet echt, maar ik heb wel ontiegelijk druk de vraag gekregen of ik het wel zo weer, ja of nee. Dus het was moeilijk met de montage. Oké. Ja, en ja, we zijn in adjudant eigenlijk. Ja, eigenlijk heb ik er 3. Eén, die zit nog in Australië. Ik kan helaas niet terugkomen, dat is Candy Kromvoet. Hier heb ik mijn keigoeie vriendin van mij langs me staan, Samira Hendricks. En dan is mijn derde adjudant, is Robert Jansen natuurlijk. Oké, ja, en ja, wie vindt het om adjudant te mogen zijn? Ja, super schoon. Ik zal hem in de gaten houden en zorgen dat het netjes toeskomt. Oké. Ja, en wie vindt jij dat? Ja, ik zal zorgen dat ze allebei goed toekomen.